Wij zijn vandaag bij de christelijke muziekvereniging Excelsior in het Retagement. We gaan maar vlug beginnen, want ze gaan beginnen met repeteren. Mijn naam is Jaap Basteng, tegenwoordig voorzitter van de christelijke muziekvereniging Excelsior. Samen zijn we een bondgezelschap van allemaal muzicerende jongelui. We bestaan 125 jaar, dat is een hele tijd. En dat willen we uitgebreid vieren in een heel jaar. En we hebben ondertussen onze eerste workshops al te pakken. Dat was afgelopen 16 maart. We hebben nog een concert in het Ledeltheater op Stapel. Natuurlijk geven we ieder jaar een concert, maar dit jaar wordt het bijzonder. Met de hulp van de Zandtovenaar. Natuurlijk staan er nog meer dingen op stapel, maar die ga ik natuurlijk niet allemaal verklappen, want die zult u in de loop van het jaar zelf wel ervaren. Ik ben Martine Kunst. Ik zit bij Excelsior omdat ik al ongeveer 15 jaar, misschien iets meer, muzikant ben. En ik speel bugel, dus vandaar dat ik bij Excelsior ben gekomen. Toen Eigenwijs net opgestart was, zat ik er al bij. Dus dat is nu ongeveer 10 jaar geleden. En Notenkrakers is pas later opgestart, dus daar heb ik nooit bij gezeten. Excelsior bestaat nu dit jaar 125 jaar. Dus dat is een hele tijd. Ik weet natuurlijk niet zo heel veel, omdat ik er nog maar 15 jaar bij zit. Vergeleken met de anderen die veel meer weten. Maar ik weet wel dat het heel gezellig is en dat het een leuke groep mensen is. En dat we mooie muziek maken. Ik ben Svanja, ik speel bugel. Ja, ik vind het heel leuk om met andere jongeren te spelen in het orkest en ik vind het ook heel gezellig, want het zijn allemaal wel leuke mensen. En naast de concerten dan hebben we ook af en toe andere uitstapjes. We zijn al een keer op kamp geweest met Eigenwijs en dat was dan vooral een kamp, zodat we elkaar beter konden leren kennen, maar dat we ook een heel weekend lang goed konden oefenen, ook als voorbereiding op het concert. In het verleden zijn we ook al een paar keer naar de Efteling geweest om daar te wezen spelen in een van die muziektentjes. En dan moet je eerst een uurtje spelen en daarna mag je dan het park in. En dan 's middags moet je nog eens spelen. Voor de rest hebben we nu natuurlijk het 125-jarige bestaan, waardoor het komende jaar heel veel activiteiten zijn. Zo gaat Excelsior bijvoorbeeld naar Canterbury om daar op te treden en dan ook er een gezellige trip van te maken met z'n allen. En weet je ook iets over het gebouw waar jullie repeteren? Eerst repeteerden we daar gewoon in de gymzaal. Alleen dit vonden we toch een beetje kaal, dus een paar jaar terug hebben we dan met z'n allen een keer bekeken wat we konden doen. En toen hebben we eigenlijk een van de lokalen, de gymzaal, dan helemaal opgeknapt. En er hangen nu instrumenten aan de muur en het is helemaal geschilderd op de manier zoals het beste bij de muziek past.
de Gelu. Ik woon in Zuid-Zande. En ik ben bijna 60 jaar. Ik wilde vroeger altijd aan muziek spelen, heel graag. Alleen, ja, ik kon het natuurlijk niet. En toen stond er een advertentie in de krant van Katzand, van Excelsior, de muziekvereniging, dat ze nieuwe muzikanten zochten. Dus ik wilde dat toch wel. Dus mijn vader die zei van, nou dan ga je maar in Katzand muziekles volgen. En dat heb ik gedaan. Bij meneer Capon, een buurman hier van mij. Nou, ik heb verschillende instrumenten gespeeld. Ik ben begonnen op een althoorn. En daarna op een cornet. En nu speel ik op een bas, de S-bas. Met verschillende groepen ben ik naar het buitenland geweest om daar werk te doen. Maar mijn grootste en mijn langste hobby is toch wel de muziek. Hallo, wie ben je? Jelte Bosselaar, En wat voor instrument bespeel je? klarinet. En ben je de enige in het gezin die muziek speelt? Nee, mijn zus ook. Ook saxofoon. Waarom ben je eigenlijk ooit begonnen met muziek spelen? Hey, ik had een keer muziek gehoord dat door klarinet werd gespeeld en dat vond ik heel mooi klinken. Dat was het vandaag bij Excelsior en het Maandkoraal. Het was superleuk en heel erg muzikaal. Dus tot ziens!